Drukte op de spoedeisende hulp in het ziekenhuis. Unieke beelden die opgedoken zijn van de wederopbouw van Walcheren. En er gebeurde meer deze week in Zeeland. Terwijl op verschillende spoedeisende hulpen in de zomer wordt afgeschaald omdat mensen op vakantie zijn, blijft de spoedeisende hulp in het ADRZ in Goes juist op volle sterkte. Door de grote toestroom van toeristen is het hier in de zomerperiode juist drukker dan normaal. Bij ons gaat het vanaf april tot en met oktober zitten wij in ons toeristenseizoen, zeg maar, qua drukte. Dus dat is nog net niet het hele jaar door. En vooral in deze vakantieperiode is het extra aanpoten voor het personeel op de spoedeisende hulp. Al merk je daar op de afdeling weinig van. In de gangen is het rustig, toch zijn alle behandelkamers bezet en hebben medewerkers hun handen vol aan de mensen die binnenkomen. Wij zien zomers gemiddeld 10% meer patiënten per dag dan de rest van het jaar. En dat komt neer op zo'n 90 patiënten per dag op de spoedeisende hulp. Met af en toe een uitschieter naar zo'n 100 mensen per dag. Maar belangrijker om te weten is dat die patiënten natuurlijk niet allemaal verspreid over de dag komen. Wat voor ons relevant is, wanneer komen die mensen? Als alle 90 binnen een tijdsbestek van 2 uur komen, dan is dat toch rete druk. Dus het gaat erom over de spreiding over de dag. En dat is niet gelijkmatig verdeeld, weten we. En wat relevant is, wat zit er achter die getallen? Dus wat voor patiënten zijn het? Is het een verzwikte enkel of een groot ongeval? Dat vraagt natuurlijk wel een andere inspanning vanuit de afdeling. Nou, maken we even een echo. Kijk eerst even aan uw rechterkant. Kunt u de arm ietsje naar buiten leggen? Ik denk dat het daarbij belangrijk is om het ook te benoemen dat ja, wij zien 10% gemiddeld meer patiënten. Maar het is vooral buiten het ziekenhuis waar de grote hoeveelheden patiënten worden opgevangen. Dus het zijn de collega's van de huisartsen, de ambulancedienst, die vooral op de plekken lokaal de zorg bieden ter voorkoming dat het hier overloopt. Om iedereen die op de spoed binnenkomt de juiste zorg te kunnen geven, wordt er in de zomer een beroep gedaan op de medewerkers. Met elkaar houden we de reguliere bezetting van onze afdelingen, niet alleen de SJA, maar ook de IC en de acute opnameafdeling overeind. Dat doen we doordat mensen in deze periode meer werken of de diensten voor elkaar opvangen. Maar nodig kan er ook nog personeel van andere afdelingen worden ingevlogen. Ja, zeker. Dat is, binnen de hele acute as kunnen we dan een beroep doen op afdelingen als de IC of de acute opnameafdeling. Waar ook gespecialiseerde verpleegkundigen werken die bijspringen in de SCH waar nodig. En zo kan iedere werknemer die dat wil, toch ook in de zomer op vakantie. Vanzelfsprekend, als je niet goed voor die medewerker zorgt, dan wordt het ook lastig om hier de zaken overeind te houden. Dus dat proberen we wel. Maar dat is zeker in een ziekenhuis als ADRZ in Zeeland, is dat ieder jaar wel een zoektocht om dat mogelijk te maken. Ik ga later deze zomer ook gewoon 2 weken naar het buitenland. Voorlopig zijn ze dus nog wel eventjes zoet hier met die drukte op de spoedeisende hulp. En dan is het natuurlijk extra fijn om te weten dat je zelf ook nog een vakantie in het verschiet hebt. Ondernemers zijn nog steeds verbijsterd door het nieuws van netbeheerders TenneT en Stedin dat het Zeeuwse stroomnet vol is. Aanvragen voor nieuwe elektriciteit komen nu op een wachtlijst in Zeeland, wat natuurlijk heel nadelig is voor starters of voor bedrijven die van het gas af willen of willen uitbreiden. Prins Kunststof Infra op Tolen maakt koppelstukken voor gas- en waterleidingen. Het bedrijf wil graag uitbreiden, maar daar heb je meer elektriciteit voor nodig. En daarvoor kom je nu op een wachtlijst, want het stroomnet is vol. Ik heb een grote spuitgietmachine nog erbij gekocht. Er moet nog een freesbank komen, er moeten nog allerlei machines komen, want we zijn aan het groeien gelukkig. En dan ben je bang van, oh, komt dat tot stilstand? Wat gaat er nu gebeuren? Dat is wel enorme onzekerheid. En ook onzekerheid bij witlofkweker Rijnpak in Sint-Philipsland. Wij staan hier bij ons koelhuis. Hier koelen we de witlofwortelen die we bij Rijnpak gaan gebruiken om witlof te telen. En we gaan hier een paar graden onder nul. Je kunt je wel voorstellen dat we hier enorm veel energie voor nodig hebben om dit klimaat te kunnen behalen. En u was bezig om deze koelcel te verduurzamen, te vergroenen. Nou ja, we hebben ons dak vol liggen met zonnepanelen, dus daar hebben we gedaan wat we konden. Maar wij zijn wel voornemens om uit te breiden. En ja, daar wordt nu een stokje voor gestoken. 2 weken na de mededeling van TenneT en Stedin zijn er nog veel vragen.
Er zijn momenten dat wij in het weekend bijvoorbeeld veel minder energie nodig hebben. En die energie moet ik terugleveren. En nu is dus de vraag, kan dat nog wel gebeuren? Of gaat op terugleveren ook een stop? En daar krijg ik geen antwoord op. Onduidelijkheid. Ja, absoluut. Ik ben bezig met een nieuw product. We hebben veel kennis. Ik zou dat graag zelf willen gaan produceren. Maar ja, kan dat wel? Moet ik daarvoor naar het buitenland? Zou u nog wel elektriciteit kunnen leveren? Precies. Dat zijn echt grote zorgen. We willen gewoon duidelijkheid. Wat gaat er gebeuren en in welk tijdsbestek is het opgelost? Ja, er wordt gezegd, het duurt nog wel 10 jaar. Ja, dat is natuurlijk onmogelijk. Dan worden we met z'n allen 10 jaar stopgezet. Want zo zie ik het dan. Er zijn veel nieuwe stroomkabels nodig. Maar laten we Zeeland nou niet vol gaan bouwen met masten en verdeelstations, zegt de SGP op bezoek bij Prins in Tholen. De kabels moeten zoveel mogelijk ondergrond, zegt de SGP. Anders gaat ons landschap eraan. We maken van Zeeland geen energiefabriek. Dus je ziet nu al hoe sommige hoogspanningsstations in Zeeland neer zijn geplemd, zeg ik maar plat. Zonder een bosje ervoor of wat dan ook. We weten over de hoogspanningsmasten. Het is constant een strijd om ze zelfs onder de grond te krijgen. Daar gaat Zeeland niet op vooruit. Dus laten we deze tijd ook goed en kritisch gebruiken over hoe we vinden dat Zeeland landschappelijk er ook uit moet komen te zien met deze ontwikkelingen. Directeur Kathleen Metz ziet een andere oplossing. Er worden 2 grote elektrolyzers gebouwd op de Maasvlakte door Shell. En dat is voor waterstof, dat is heel belangrijk. Daar moeten we met z'n allen naartoe. Maar misschien kan dat gefaseerd. Dat we gewoon 1 elektrolyzer bouwen en dat Zeeland dan een beetje meer ruimte heeft, een beetje meer lucht. Dus in plaats van elektriciteit voor waterstof op de Maasvlakte zou die elektriciteit deels naar Zeeland kunnen gaan. Er moet wat gebeuren en anders trekken Zeeuwse ondernemers er zelf de stekker wel uit. Die verhalen heb ik inderdaad gehoord van mensen die zeggen, ja, moet ik verder gaan of moet ik niet verder gaan? En die hebben nu zoiets van, nu wordt mijn bedrijfspand misschien meer waard, want ik kan mijn energie erbij verkopen. Ja, dat is natuurlijk een wereld waar we niet van gedacht hadden dat we erin terecht zouden komen. De elektriciteitsrechten als een soort melkquota gaan verhandelen. Ja, daar lijkt het dan wel op, ja. Ze zouden niet bestaan, maar zijn nu toch opgedoken. Filmbeelden van de wederopbouw van Walcheren na de oorlog. Voornamelijk van het herstel van de dijk van Westkapelle. Het Bevrijdingsmuseum in Nieuwdorp heeft de beelden gekregen. Ze zijn gemaakt door Kommer Jan Westhoeve, destijds ingenieur bij Rijkswaterstaat. Meneer Westhoeve was werkzaam als waterbouwkundige bij Rijkswaterstaat. En hij was verantwoordelijk voor de wederopbouw van Walcheren. Maar hij had als hobby fotografie en film. Dus hij nam zijn filmcamera mee, zijn fototoestel en heeft zo heel het proces van de wederopbouw, dus het repareren van alle dijken, vastgelegd. En jullie hebben die beelden gekregen? Ja, dat klopt. Wij kregen 7 8 mm films en een 63 glasnegatieven. Nou, het was allemaal nog even spannend natuurlijk wat erop zou staan, maar dat wisten we niet direct. Hoe bijzonder zijn deze beelden nou? Nou, zo'n volledig beeld van de wederopbouw van Walcheren hebben wij nog nooit gezien. En we hebben ook van kenners begrepen dat die beelden er ook niet zijn. Dus het is heel mooi dat je eigenlijk alle stappen kunt zien die hebben geleid tot het dichten van het laatste dijkgat. Er is op 4 plekken gefilmd. Er waren ook 4 gaten te dichten op Walcheren. In Vlissingen, Rittem, Veren en dus Westkapelle. Westkapellenaar Piet Willeboortse, die heel zijn leven in het dijkbeheer heeft gewerkt, bekeek voor ons de beelden van zijn dorp. Ja, kijk hoor, dat is wat hè. Alle boven staan. Jongen. Kijk, die man die nee om teren wist, dat is voor in de teermeulen, heet dat. Dan maken ze gietasfalt. Hier zo kookten ze die teer in. En dat maak ze vloeibaar. En dan maak ze een bed van zand en grind. Maak ze net als voor cement, maar dan in plekken van cement, deze vloeibare teer in. Die kipten ze op de bruiksteen en dat is als het ware de lim, die stenen met aan elkaar limt. Dat spul dat is 160 graden warm, dus je moet er niet invallen met je nang doen, want dan verbrand je. Piet, jij weet dit allemaal, maar je hebt die beelden nog nooit gezien. Hoe weet je dit allemaal? Ik heb die beelden nog nooit gezien, maar dit weet ik van overlevering, want mijn oom, die was na de oorlog was die hierbij en die heeft dat allemaal daadwerkelijk, zo heeft hij dat mee en dat heeft hij me zo verteld. Dus daar weet ik dat van. Dit is het transport van de zuiger. Hier zien we de zandzuiger liggen in de kreek. Dat is nu de kreek van Westkapelle. En dan moest hij weer terug de dijk over richting de zee. Wat een werk is dat geweest toen, hè? Een verschrikkelijk werk. Daar hebben ze meer dan een week eraan gedraaid. En dan 1 lier, die stonden 8 man en die stonden 8 lieren.
Hier zie je boven op de duinen nog de radarpost van de Duitsers staan. En ja, hier zo zetten ze het werkvolk hier zo aan land. Ken je nog mensen? Herken je nog koppen? Die mensen die net aan die lieren draaiden, daar herken ik koppen van. In het Bevrijdingsmuseum gaat een paviljoen ingericht worden over de wederopbouw van Zeeland. Deze filmbeelden worden daar een belangrijk onderdeel van. En er wordt een documentaire gemaakt over Westkapelle met dit filmmateriaal. Die is volgend jaar bij ons op tv te zien. Woensdag werd een juwelier overvallen in Goes. De 2 daders in zwarte kleding gingen er vandoor op een scooter en zijn nog altijd voortvluchtig. De overval was rond 9:15 in de Lange Kerkstraat, een winkelstraat van Goes. Op dat moment waren er 3 medewerkers in de zaak. Die zijn niet gewond geraakt. Onduidelijk is wat er precies buiten is gemaakt. Er zijn door omstanders beelden gemaakt van de overval. Dit is een selectie daaruit. En let op, het zijn heftige beelden. Zes agenten van politiebasisteam Walcheren hebben zich schuldig gemaakt aan ernstig grensoverschrijdend gedrag. 2 van hen zijn ontslagen. Dat maakte de politieleiding donderdag bekend. Verslaggever Mercy Kamermans over de zaak en wat er met de andere 4 agenten gebeurd is. Nou, 2 anderen die hebben voorwaardelijk ontslag gekregen. Dat houdt praktisch in dat ze zijn overgeplaatst buiten Zeeland. En dat ze een proeftijd hebben gekregen waarin ze zich niet opnieuw schuldig mogen maken aan iets. En 2 anderen, tenslotte, die hebben zelf ontslag genomen. Ja, je hebt het over grensoverschrijdend gedrag. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Nou, het is zo dat er in de loop der jaren een bepaalde cultuur is ontstaan in dat team. En er zijn dus 6 mannelijke agenten geweest die daarvoor een beetje gezorgd hebben. En zij maakten zich schuldig aan verschillende soorten grensoverschrijdend gedrag. Ten eerste seksueel grensoverschrijdend gedrag. Het ging dan bijvoorbeeld over seksistische en vrouwonvriendelijke opmerkingen. Ook in daad zou er wel wat gebeurd zijn, dus niet alleen woorden, maar de politie wilde daar niet verder op ingaan. Dan was er ook nog een WhatsApp-groep, een privégroep, waarin meerdere agenten zaten. En daarin werden racistische en discriminerende opmerkingen gemaakt richting bepaalde bevolkingsgroepen. En tot slot had je dan ook nog het risicovol en oneigenlijk gebruik van wapens. In 1 geval, en met name ook als we het hebben over het vuurwapen, trokken een aantal collega's het wapen op commando en richtten dat op het plafond. Dat is iets wat wij niet professioneel vinden en wat ook paste binnen een bepaalde groepscultuur die bij een aantal collega's daar was. En was dat dan een soort grap of een oefening? Of? Nou, een oefening was het zeker niet. En wij zien het ook als nationale politie niet als een grap. Het is iets wat wij duidelijk willen begrenzen en wij willen niet dat onze collega's op die wijze met hun wapens omgaan. Ja, niet bepaald gedrag wat je mag verwachten van een agent. Hoe is deze zaak nou aan het rollen gekomen? Nou, begin 2022 kwamen er dus de eerste meldingen binnen over dat grensoverschrijdende gedrag. Er is toen een onderzoek ingesteld. 6 agenten werden op non-actief gesteld. Ja, er zijn tientallen mensen gehoord om nou eens duidelijk te krijgen wat er nou precies allemaal zich afspeelde binnen dat team. Dat heeft best wel een tijd geduurd. En uiteindelijk moest er natuurlijk ook besloten worden, wat doen we met die agenten? Dat ging allemaal heel zorgvuldig. Uiteindelijk heeft alles bij elkaar 1,5 jaar geduurd. Ja, hoe gaat het nu verder met het politieteam op Walcheren? Ja, die 6 betrokken agenten zijn natuurlijk weg. Ook de leidinggevenden zijn vernieuwd. Er moet echt een cultuurverandering plaatsvinden. Dat is ook al ingezet. Er wordt onder meer ook gewerkt met een verandercoach. En er is natuurlijk ook extra aandacht geweest en nog steeds voor die melders. Want het is ook natuurlijk best wel ingrijpend om zo'n melding te doen. Laat ik ermee beginnen dat het heel erg moedig is als je dit doet. Want je moet toch maar eventjes opstappen. Je moet over je schroom heen stappen om naar de leiding toe te gaan dat dit soort zaken zijn gebeurd. Dat verdient alle respect, vind ik. Wij hebben ook vanaf het begin hem begeleid en dat doen we nog steeds op dit ogenblik. Want we willen ook heel graag dat zij ook verder kunnen gaan binnen onze politieorganisatie, binnen een veilige en ook binnen een inclusieve werkomgeving. Vrijdagavond laat ging de Haringvlietbrug weer open voor het verkeer. Het werk zit erop, de snelheidsbeperking is opgeheven en er zijn weer gewoon 4 rijbanen beschikbaar om in 1 streep richting Rotterdam te rijden. Maar ook niet te vroeg juichen, want de komende tijd is er op andere plekken weer oponthoud. Sinds 2021 mocht er op de Haringvlietbrug maar 50 km per uur worden gereden en werden de rijstroken versmalt. Het was namelijk te onveilig om harder te rijden.
De brugklep moest nodig worden vervangen. En daarom werd vanaf begin juni de brug helemaal afgesloten. Voor al het verkeer. Fietsers, bromfietsers, voetgangers en landbouwvoertuigen konden de afgelopen 2 maanden, toen de Haringvlietbrug was afgesloten, gratis gebruik maken van pontjes. Het overige verkeer moest wel omrijden. Vanaf 11 uur vanavond is dat dus niet meer nodig, want dan is de brug weer open. Maar wat schieten de Zeeuwen ermee op? Want de Heinenoordtunnel gaat komende maandag dicht. En de N59, het laatste stukje naar de Haringvlietbrug, gaat de komende maand ook dicht. We wisten natuurlijk dat wij klaar moesten zijn voor de Heinenoord, omdat we beloofd hadden dat we nooit samen zouden gaan met de Heinenoord. En de Heinenoord moest in de zomervakantie. En omdat de gebruikers van de N59 en van de Heinenoord zijn over het algemeen dezelfde, dus was het meest gunstige voor het verkeer, hoe zuur dan ook, om dat tegelijkertijd te gaan doen. Waarom is ervoor gekozen om niet de Heinenoord en de Haringvliet tegelijkertijd aan te pakken? Dat zou voor de Hoekse Waard echt heel zuur zijn geweest. Want er zijn maar een beperkt aantal ontsluitingswegen. Dus dan heb je alleen de Kiltunnel over en het pontje. Dus dat is echt dan is het eiland bijna praktisch onbereikbaar. De brugklep is dan wel vervangen en auto's kunnen weer over de brug. Maar schepen die hoger dan 13 meter zijn, moeten nog wel omvaren. Want de brug kan nog niet open. We gaan nog uitgebreid testen. We hebben nog 10 testnachten en 3 reserve en een testweekend in september. En dan moeten we nog een officieel keurmerk krijgen. En pas dan kan de brug weer veilig geopend worden. Dus dat wordt einde najaar. Door de afsluiting van de brug ontstond veel verkeersoverlast op andere wegen. Nou ja, de verkeershinder was wel wat we verwacht hadden. We hadden gehoopt dat het mee zou vallen, maar de files liepen op tot meer dan een uur op sommige momenten. Zeker op de A16, A17 en in mindere mate op de 57. Toen de zomervakantie aanbrak in deze regio ging het beter. Maar dan nog had je met name in de avondspits gewoon forse files. Dus dat is helaas uitgekomen. Betekent dat nu alle werkzaamheden aan de Haringvlietbrug klaar zijn? Nee, dat nog niet. Op dit moment zijn er ook op de vaste bruggen worden nog wat verstevigingsmaatregelen aangebracht. En de vaste brug wordt ook nog een keer groots aangepakt, maar dat gaat na 2030 uitgevoerd worden. Nog even doorbijten dus voor de Zeeuwen die gebruik maken van de verbinding via de Haringvlietbrug. Maar dan mag er ook weer gewoon maximaal 100 km per uur worden gereden. En daarmee zijn we aan het einde van de week en bent u weer helemaal op de hoogte. Een fijne avond.